Goedendag en welkom bij een bijzondere uitsturing. We zitten hier in het gemeentehuis van Damwoudt en we praten over een situatie in Damwoudt die op het heden, vind ik best kreeg leidt, het Dr. Botke parkje, maar het kan nog volle mooier, het kan volle krezen. Er is een plan voor maken, daar zullen we Joen op praten en Jim kan mij praten. Het bijzondere is dat hoewel we in coronatijd net in een cel kennen, mijn publiek en mijn interactie, toch wat bezocht ha om je mij praten te laten over al die plannen die het nota ontwikkelen binnen. Dat kan onder andere via WhatsApp. Er is een speciaal WhatsApp noemen, dus als je de mobiele telefoon paraat ha, kan je hem dadelijk je hem vragen. Gewoon naar het programma sturen, kan wij ze meenemen naar de zaakkundigen die daar vervolgens dan op reageren kunnen. Daar hebben we trouwens nog een hele nijmoedige manier voor. Later in het programma vertel ik daar wel meer hoe dat dan moet. Maar het initiatief voor dit hele plan komt van dwarsbelangen van Damwoudt. En Fije Veenstra is de voorzitter van die club. Ik welkom je. Ja, dit is je eigen feestje, zuur wat, hè? Ja, inderdaad. Dank u wel. Hoe is het trouwens om dwarsbelang te wezen in coronatijd? Mensen die denken, tenminste de indruk had ik dat er dan verder net zoveel gebeurt. Maar het tegendeel is eigenlijk wel het geval. We hebben het laatste jaar hebben we het vooral heel druk gehad met het Botkepark. We hebben een projectgroep opgericht vanuit dwarsbelang. Daar zit een paar mensen in van dwarsbelang, maar ook bewoners van Damwoudt die het zaakkundig zijn. En ook een aantal buurtgenoten, buurtbewoners van het Botkepark. Nou ja, dat is het resultaat van, dat zijn wel jongens, maar ga je hem gewoon vergaderen, je kent, is je hem weer gewoon wat terug om? Vergaderen, dat gebeurt al in online jaren zelf. Maar we hebben een aantal momenten gehad dat we gewoon op gepaste afstand binnen aanwezig gewoon vaak dan ook in het Botkepark. En hebben we de situatie omschouwen kent hoe het nou is en hoe we hem graag hebben willen. Ja, wat betekent dat parkje? Want dat is er al jaren, want ik ben een oud Dokkum en ik weet van vroeger nog wel, wij winnen eigenlijk net vaak jaloers op Damwoudt van uw Dokkum wij, maar om dat parkje eigenlijk wel, want daar winnen ik al je best, dat zeg ik gezellig uit. En soms hier we doen destijds net. Wat is jouw persoonlijke herinnering daarom? Ja, het parkje stamt door de jaren 70. Nou ja, ik ben zelf in de jaren 60. Dus ja, ik weet het naar Roos. Ja. En ja, klaar, meesten mij lietse band die vertoeven er graag. Oudere meesten vertoeven er graag. Nou ja, en ik jeugd is direct te vinden vanzelf. Dus eigenlijk voor het hele dorp, nou ja, die kan er vertoeven. Alleen het is nu wel tijd om dat wat op te vleuren. Ja. Het is nu een 50 jaar oud ongeveer. En we zijn van ja, ik zien naar de situatie dat er een nieuwe campus nu is. Dus het hele gebied zeg maar, is opvleurd. Ja. En we vinden dat het park daar weer. Het is een verbinding zeg maar, tussen de campus en Nijtjada. Ja, ik had ik wat niet even zien. Dat ziet er prachtig uit. Al die verhoringen, die vernijingen om die squallen heen. Je hebt zelfs dat Nijtjada zit er nog. De orenbewerking daaromheen en dat parkje als een soort groene long daartussenin. Maar daar moest wel wat aan gebeuren, vond je hem. Maar we kunnen even zien naar de situatie, hoe het erop stuit heen leidt. Want er is een filmpje gemaakt. Waar had dat krijgt die? Dat filmpje dat is maken want twee studenten. Die hebben we benaderd en die hadden eigenlijk twee filmpjes maken. Want we hadden in eerste instantie hebben we stiepen aanvragen bij die Gemeenschapsfonds. Daar kon je een soort subsidie krijgen, zeg maar? Nou, die jongen had daar een heel mooi filmpje van maken. Ik in gewerking met Amarant Silver daar. Die had het gepresenteerd op een hele enthousiaste wijze. En nou, uiteindelijk hebben we die steun gekregen van die Gemeenschapsfonds. €75.000. We hebben er heel blij mee. En toen gingen we verder stappen zetten. Toen ben je de plan maken? Ja, uiteindelijk hebben we zijn van jongens, nog maar we presenteren onder meesten van Damwoudt. Daar hebben we er jongen voor. En nou, dezelfde meesten dus uit het eerste filmpje, die gaan ook meewerken aan het tweede filmpje. Het resultaat ervan, ik heb nou even zien. Hoi, mijn naam is Amarint en ik wil je graag wat vertellen over de plan van het parkje in Damwoudt. Rondom het parkje is er al jaren tijd al een soort gebeurd, maar nu ben er ook plan voor het parkje zelfs. Doel van deze plan is om het parkje voor iedereen mooi en gezellig te maken.
Dorpsbelang had mij omwenners en inwoners van Damwâld sjoen naar wat er nodig is voor het parkje. Ik ben er oren partijen in West die wat inbracht hebben, bijgelijks de Hengelsportvereniging. Naar deze wezing is al je goed luisteren en al met al is er nou een heel mooi plan maken voor het parkje. Nina Abbing had een heel soort ervaring met het meidje van zulke ontwerpen. Zij had voor u dus een heel mooi plan maken. Daar had ze bijvoorbeeld zien naar wat van BM of terugzichten mooi wijze zoenen voor het parkje. Belangrijk is de verbinding die jou creëren kunnen in de omgeving. Van bijgelijks het Nijtjada zou het mooi wijzen dat het park van hun een fortuin wordt. Dus de boelbaan wordt opknapt en er komen bankjes en blombakken bij. Aan de andere kant, de kant van de nieuwe squallen, daar maken we een groot geheel van. Zo wordt het park nog groener en griener. Hier wordt met de nieuwe BM een echt parkgevoel gecreëerd. Er is al stapsteen, zodat daar ook roem in kist. Een grote aanpassing en verbetering van het parkje is het uitbaggeren van de viewer. Dat betekent dat het slip en de rommel eruit hellen wordt. Ik wil de viewer een stuk groter maken. Dat is beter voor het leven in de viewer en om het Rijnwetterbergje te kennen. Maar een brechtje, 2 visstijgers en rondom zitplak is die straks heel mooi visje. Maar die visstijgers komen er net samen. Sportvisserij Friesland benimt deze nieuwe viewer straks als visparel. Wat betekent dat je straks op hele mooie vissen visje kist. Ook de paden in het park worden verlijnd en opknapt. Er komen ook nieuwe paden. Zak is straks om de viewer heen rennen. De groen uit de viewer zal nog gebruikt worden om ook hichteverschil in het park te krijgen. Dit jouwt een mooie uitstraling. Op de bulten kunnen bijvoorbeeld ook weer mooie planten en gersoorten komen. Ik maak er nog een aantal BM maar sommige zijn net zo best meer en een aantal passen gewoon net in het ontwerp. Nina Abbing had dit nauwkeurig voor ons uitzocht. Zo komen er BM met verschillende bloeiperiodes en ook met verschillende kleuren. Daarnaast komen er ook nog nieuwe stroeken en bloemen, wat weer goed is voor de insecten die hier binnen. Verder komen er een soort nieuwe bloem en worden er nieuwe stroeken aangebracht. Dit is goed voor de beesten en insecten in het park en jouwt de jonken een mooie, landskippelijke uitstraling tijdens de bloeitijd. Het Botkepark staat vanzelfs echt bekend om het hertenkamp. We houden vaak get dat mensen het zo mooi vinden dat je beesten binnen de gelijkste herten. We hebben ook wel ideeën om wat meer beesten in het kampje te doen, maar dan is het wel belangrijk dat er een groep mensen is die daarmee dwaande gaat. Want ja, de beesten zullen wel verzwagen worden moeten. Terug het vergrutje van de viewer wordt het hertenkamp wel wat lichter qua oppervlak, maar in het middendeel wordt extra dekking aangebracht, zodat de beesten geen last van stress krijgen zullen. Er blijft dus een plak beschikbaar waar ze zich weer omloeken kunnen als ze dat willen. Nou, het plan er leidt ben we ook bezig om de financiering rond te krijgen. Gelukkig wordt de gemeente Dantumadeel voor een groot deel garantsteen voor de werkzaamheden. Maar daarnaast heb ik een heel mooi bedrag gekregen van het Iepen Meerskipsfonds. Daarnaast wil ik de Rabobank, Sportvisserij Friesland en nog andere fondsen een bijdrage leveren. En van al dat geld kunnen we een heel soort moois doen en daar ben we super blij mee. We zoeken nog om ons heen van meer mogelijkheden. Denk je op dit moment van, ik wil ook wat budgetten? Neem dan contact op met Dorpsbelang. Dit mij in de vorm van een donatie, maar we kennen zeker mensen gebruiken die het in de vrijwilligersploeg aan de slag gaan in het park. We hadden dan net hoe grote reguliere werkzaamheden, want die worden krijgt als nou uitviert terug de gemeente Dantumadeel. We hebben nodig om de puntjes op de i te zetten. Hopen dat binnen jou dan nog vlug boeten doordwaande in een gezellige groep met belutse mensen. Zo kunnen jou een nuttige en het aangename combineren. En blijft het park ook in de toekomst mooi en schoon, zodat de gehele mierskip hiervan genieten kan. Nou de vraag, wanneer gaan we los? In december zal de sliplaag uit de viewer voorthellen worden. De planning is om na de zomervakantie al het oren grote werk uitvieren te laten. We denken aan het vergrutsen van de viewer, aanlezen van de nieuwe schelpenparenstructuur, het aanbrengen van visplakken, het aanlezen van groenwallen enzovoort hinnen. In de jas kunnen de nieuwe bjem en stroeken aanplant worden en zullen ook de bankjes en blombakken geplaatst worden. In het voorjaar 2022 zullen we de zaken nog even goed naherinneren en dan is de uitvoering grotendeels klaar. Na de meitijd van 2022 gaat het park oer van de inrichtingsfase naar de beheerfase. Het grote machinale onderhoud wordt dan weer dienen terug de gemeente.
Maar, zoals correct al zijn, willen we graag voor de lietse, handmatige werkdingen een enthousiaste groep van beheervrijwilligers opstarten. Wat ook nog een grote wens is vanuit de projectgroep, is om het stukje grien aan de westkant van het Botkepaad meer bij het hele park te beloeken. Dit kan het beste terug de stritten lieke heeg als het meerveld van het naastliggende gazon te meidjen. Op deze wijze ontstaat er dan een soort van deelde ruimte. Terug dat gazons en stritten maar ook overboen worden tot één geheel. Deze westelijke hoeken leent zich echt goed voor een omheind hoenenbotersplak. Maar we zullen eerst aan de slag met de rest van de werkzaamheden. Want voor alle weesken hebben we nog te min yield beschikbaar. De gemeente Dantemediel heeft bijgelijks geen hoenenbelasting. Maar misschien willen de hoenenbezitters zelfs nog wat budgetten hierin. We hopen je met dit filmpje een indruk te gaan van de plan die te lezen. En zodat je hem zien kan, het wordt echt prachtig. Maar een soort meesting is deze invulling tot stand gekomen en nogmaals dank daarvoor. Mocht je nog iets hebben van dit moet ze echt weten, laat het dus dan vooral weten. Prachtig filmpje, hè? Amarens dochter trouwens, ik geweldig, een echte professional. Maar ik wat een mooi park, wat je het zou wat joggen. En met dat mooie jocht en dat green wat opkomt, dan zou je denken, ja, Savallen hoeft er misschien net eens om te gebeuren. Maar er waren ook al wat dingen intekenen, waarover we wat een idee krijgen, dat er misschien toch nog wel het nodige mogelijk is. Nou, dat is uw nijtocht. Onder oren terug een projectgroep. Jan Jelle Jongsma, de best van die projectgroep. Wat budget dat krijgt? Waar ga je mee aan de gang geweest? Ja, we gaan in eerste instantie, wat Fije krijgt ook al onjoegen, het waren de West maar een onvraag voor het IEP-Minskipfonds om te zien of we subsidie weer loskrijgen konden. Om een plus te zetten op het parkje. Want ja, de ideeën die nou in het filmpje krijgt toon binnen, die jou ook horen dat we wat extra bankjes willen, de schelpenpaden nog wat oors, de vier passen. En ja, als je straks willen, de gemeente die had als eigenaar wel yield voor het reguliere onderhoud, maar zo'n soort extra plus op een park zetten, daar wie geen financiering voor beschikbaar. Dus dat hebben we vanuit het dorpsbelang, mijn projectgroepje, uitwerken zodat er ook mogelijkheden werden om een extra slag te doen in het park. Ja. Maar dat Sto daar nou bij dit project belust van is, waarom heeft Sto de vinger opstutsen en zijn van daar wil ik me wel eventjes aan bemoeien? Ja, we hadden vorig jaar of 2 lijnen, dat hartst weer een voorlichtingsjoen over de campus die bouwt is in Damwoord en de leidende plan van het parkje en er weer een heel soort ideeën. En ja, dat sprutst mij wel aan. Ik ben vanuit mijn werk ook maar zo'n soort projecten waande. En toen kreeg ik de vraag vanuit dorpsbelang van was ik in de projectgroep komen om mij te denken. En ja, zo stik je hier nou. Ja, en wat de werk is best Fries jullie ook, hè? Ja, klopt. Ja, dat ben ik. Maar door wennis net direct aan het parkje, door wennis in een heel oor pad van het dorp. Ja, ik ben op de andere kant van het dorp, maar ja, het parkje dat lukt maar wel. Het is het enige stukje hier meer groen wat er is in Damwoord. Dus ja, dan kom je wel gauw even als je lietse been om er een slag doorheen en dan show ik mogelijkheden om het nog mooi te maken. Dat budget is ik dat eigenlijk de budgetting van dat parkje voor een volle gruttere groep belangrijk is, als alleen nog maar de mensen die er dichtbij wijnen. Jazeker, ja, het had een hele uitstraling naar het dorp, maar ik uit de orenplakken komen ze hier wel naar daar, dus het had een hele brede regionale uitstraling wat dat gaat. Nou, je hebt mij de projectgroep druk ontwerp geweest en je hebt daar een heel verhaal van maken. Ik ben heel benieuwd, laat het zien. Ja, ik wil hem graag even meenemen door wat iets die we achter elkaar zetten. En ja, de titel die we er aan doen is eigenlijk Verrijking van het Dr. Botke Park in Damwoord. En Dr. Botke, dat is degene die de naam aan het park net doen had. Maar ja, zijn naam is er onkoppeld door de gemeente een jaar of 20 lien. Zoals er een krijgt, het park is ongeveer al 50 jaar oud. Maar Dr. Botke, dat is een van één persoon die hier in de omkritten opgegroeid is vroeger. Een squalle, de stritten en het park binnen in Damwoord onder oren naar hem verneemt. Hij is ook degene die een boekskreun had over alle natuur en landschap in de gemeente Dantemediel. De Grietenij van Dantemediel heet het boek. Ook heel bekend. En daarnaast was hij degene die de term steenzenplanten eigenlijk betocht had. Steenzenplanten, dat zijn eigenlijk planten die vaak groeien op adellijke tuinen. Langs steenzen als het ware.
En ja, de adellijke families die werden vroeger dwaande om de tuin zo mooi mogelijk te maken om elkaar eigenlijk de loef aan te steken. En ja, Botke die had het ook oppakt. Bij de skiersteens had hij eigenlijk deze naam betocht voor die planten. En ja, hij is ook bestuurslid van het Frieske Geer. Dus dat jouwt ook wel omdat een hele goede binding hier met natuur en landschap vroeger. En ja, in Damwoord binnen heel soort ontwikkelingen geweest de laatste jaren. De blauwe show, dat is eigenlijk de inrichting van de Haatwei. Vroeger vanuit de Centrale Azië is betocht van ja, als er minder auto's door Damwoord komen, dan kunnen we ook de dik overwaarderen en landschappelijk mooier inrichten. Dat is gebeurd. Dat redenvlak wat je hem op een ziet, dat is het campusterrein. Er is een nieuwe campus gebouwd, een nieuwe squallen, een nieuwe sporthal is er gerealiseerd. En ja, toen er voorlichtingsjong werden, toen zeiden de mensen van ja, qua verkeersveiligheid, qua infrastructuur, maar er ook een veilige route wezen, dat die bij veilig naar squallen fietsen kennen. En we werden echt jongen naar het parkje, want het parkje dat laat eigenlijk helemaal centraal in al die ontwikkelingen die plakvoen had. Maar is tot zover net mijn naam. En toen hebben we vanuit de projectgroep van het Dwarfsbelang zijn van, daar willen we toch zien dat we daar ook een nieuwe land aan kennen. Een van de inloop bij inkomsten, daar kwamen het ook duidelijk naar voren. In oktober 2018 spelen dat die plannen van de campus gepresenteerd worden. En toen is er ook allerlei verbindingsstreepjes richting dat park binnen eigenlijk intekenen. Dus dat park dat is een centrale verbinding tussen een heel soort greenstructuren die er omheen lezen. Richting het sportfield, maar ook richting de singlestructuren van het landschap verderop. Maar het is ook een soort verbinding voor mensen dan met name. En wat correct zijn is dat op 24 februari 2020, toen ben we als projectgroep onder de vlag van Damwoord eigenlijk voor het eerst bij elkaar geweest. Hebben we zien wat voor ideeën binnen al op papier zetten. Wat voor ideeën hebben we verder nog vanuit de projectgroep. En de projectgroep die bestaat dan uit omwonenden van het park, maar ook uit bewoners die wat verder van het park al wennen. En enkele bestuursleden van het Dwarfsbelang die zich er ook bij belutsen. En ja, met elkaar hebben we dat plan maken. Dat gaan we uitwerken tot een compleet projectvoorstel. En ja, daar is destijds ook een filmpje van maken, want ja, toen speelde de coronaperiode ook al. Toen had Amarins een filmpje maken, ook voor het IEP-meerskip vonden ze als een soort van pitch. En ja, uiteindelijk is dat heel positief beoordeeld, zodat wij yield kregen dat we ook onder slag kennen. En ja, dat hebben we uiteraard in nauwe gearworking die met de gemeente, want de gemeente is eigenaar van het park. Maar vanuit het dorp hebben we zijn van, we willen eigenlijk zien dat we meer yield van elkaar krijgen om nog meer en mooiere plannen te maken hier. Dus het is heel nadrukkelijk afgestemd met de gemeente. En ja, we hebben eigenlijk vanuit het dorp zelf de fondsverwerving oppakt. Naast die meerskipfonds hebben we ook oorfondsen benaderd. En ik een gedeelte daarvan reevoen om ook een stukje financiering mee te leveren. En toen uiteindelijk hielden we een plan op hoofdlijn, we hielden een budget. En toen hebben we ook zijn van, we willen eigenlijk ook een soort landschapsarchitect erbij hebben. Die een echt heel compleet tekening uitwerkje kent. Die de basis wezen had voor de herinrichting van het park. En daarin hebben we Nina Abink gevonden. Die als landschapsdeskundige al een heel soort bij Orenparken belutsen west. En die had uw ideeën onjet. En die had verschillende keren mij in het gebied Westersjen. En die had uiteindelijk het projectplan zodanig maken wat we nou op het scherm zien. En ja, qua onderdeel, het is in het filmpje correct leven heel snel bij de oorlogskamer. Maar ik wil er eigenlijk nog even een slag dieper op ingaan. Maar dit is eigenlijk het hoofdontwerp, wat letter op een joen nog wel even via te sprake commercieel. Maar eigenlijk wat wij als kracht van het park vinden is de verbinding. En dan de verbinding van greenstructuren, van wetterstructuren, daar moet je aan denken. Maar ook paardenstructuren bijvoorbeeld. Op het campusterrein, daar lezen nou al hier stapstenen voor de baan. En die komen eigenlijk nergens uit. En toen hebben we zijn, dan willen we ook dat ze eigenlijk uitkomen op een paardenstructuur in het parkje. Dat het eigenlijk een trokje in de lijn is. Dat er extra verbinding met de omjouwing of met de omjouwing komt. En ook veilige oersterken voor bijen, maar ook bij Natjara. Daar is het park eigenlijk een soort voorportaal van. Maar de mensen veilig vanuit het centrum oer de dik komen kennen en het parkje inkomen. En we zorgen ook eigenlijk dat het een soort voortuinwezen wordt van Natjara. Dat als het mooi waar is in de zomer, dat mensen er even zitten kunnen in het zintje te genieten. Dat ze een moertje kennen. Je wil nog maar tot op oren meten natuurlijk. Maar ja, we hadden verwachting dat als iedereen inent is, dat mensen ook weer meer bij elkaar zitten kennen. Dat is eigenlijk waar we graag naar streven willen. En ja, dan zit je ook te denken om meer zitgelegenheid bijvoorbeeld. Meer bankjes. Dat ik mensen die net zo goed erbij binnen toch wat stops in het parkje inbouwen kunnen om een rondje daar te maken. Maar ook een liedse rondje. Dat wie ook eigenlijk een grote wens die naar voren kwam. Nou kun je bijvoorbeeld net roen om de 4 weer in. Dat zit
Aan de oostkant van de Vierverpartij daar zit een hertenkamp en dat is afsluiten. Maar wij hebben in oorlog met de gemeente betocht van als we dat hertenkamp nou iets liets maken, dan hebben we ook de mogelijkheid om er een rondje om een Vierver te kennen. En ja, de BM en paden die worden eigenlijk vloeiend in de omjouwing ook op gaan letten. Dat echt er een verbinding ontstaat met de omjouwing. En ja, verder wat speelt het, we haken naar de biodiversiteit zoeken. Nina Abbing hier ook hele mooie, waardevolle ideeën over. En die had eigenlijk deze streefbeelden zien laten van, je moet in de BM-laag eigenlijk zie je naar verschillende kleuren. Dat je bijvoorbeeld ook zo'n hele mooie jeskleur krijgt, maar wat meer rode BM bijvoorbeeld, die verkleuren. Dat je zo'n Indian Summer-achtige idee krijgt. Maar ik, BM die kan voor insecten een hele toegevoegde waarde hebben. Wat fruit-BM, dat het een soort pluktuin worden kan voor mensen uit de buurt die appels of paren hebben willen. Zo zijn dat schoen. En ja, naast de BM ben struiken ook hartstikke wichtig. Ook voor insecten, voor vogels, bessen, appels. Dat soort zaken moet je dan ontdenken wat ik op deze site weer mooi in beeld weerjoen is. En ja, naast de BM en de struiken, daar haast ik de kruidlaag. Dat is eigenlijk meer de kruidenrijke gers. Ronen moet je dan ontdenken. Of mooie blomrijke ronen langs de bossages, dat ben ik dingen. Maar een stukje beheer in de toekomst is dat ook prachtig mooi in te passen. Maar dan moet je het wel één keer goed inrichten. En vervolgens in het reguliere beheer ook zodanig beheren blijven dat het ook in lengte van jaren in stand blijven kan. En wat ik spelen had is dat de riolering van de Badhuiswei, die is ook aankoppelen. En Rijnwater, dat is nou ook zodanig aankoppeld, ook van het bejaardencentrum naar het Jara, dat het water via het rioolstelsel net bij het stad uitkomt, maar dat het gewoon rechtstreeks in de Vierver komen kan. Dus we zeggen nou dat in droege simmers dan verdampt er een protte water uit de Vierver, dan zakte dat waterpeil naar beneden. Maar doordat we nou meer water daar vanuit de aankoppelde daken en de bestrating ook aan die Vierver gekoppeld hebben, kunnen we gewoon meer waterbergen. En we zeggen ook mogelijkheden om ook een grotere berging nog te maken. Dat er een grotere waterbuffer komt door de Vierverpartij te vergrutsen. En ja, de landschapsarchitect Nina Abbing die joeg ook gewoon van als je zo'n meidje, water loopt altijd een protte mensen. Dus als je dan ook nog wat sierlijk inklaart met een mooi brechtje en eventueel een eilandje waar een paar mooie BM op staan, die staan nou aan de ronde van de Vierver. Maar als je de Vierver zodanig vergraven, dan kun je ze eigenlijk op een soort apart eilandje deel zetten. En ja, we hebben met Sportvisserij Friesland en de Hengelsportvereniging van Dokkum contact gehad. Die had dat ook in de vispasten staan, dat je de visje maaien. En ja, zij zeggen eigenlijk van, in zo'n Vierver, daar moeten we eigenlijk ook betere voorzieningen maken voor sportviskers. Dus we hadden het idee nou oppakt samen met Sportvisserij Friesland, die er ook een vergoeding zien hoe zetten we om twee hele mooie visplakken in te richten. En ze zien verder te zeggen van, wij zorgen uiteindelijk ook als een soort visparel. En een visparel is een plak waar een heel mooi visbestand is, dat het aantrekkelijk is voor sportviskers. En dat het ook vooral richten is op jeugd en oudere mensen die clubs die minder mobiel binnen, die eigenlijk net makkelijk in de auto ergens 4 in het boetengebied visje kennen. Maar echt dicht bij huis een plakje zieken werd ze visje kennen. En ja, zoals je hier het voorbeeld zeggen van het bordje wat in de toekomst plaats wordt zal. De jeugd uit het dorp die mij direct hartstikke graag visje. Dus dan kun je de jeugd verbinden, maar je kan ook de oudere mensen een plakje bieren binnen bebouwde kom werd ze eenvoudig komen kennen. En ja, die visplakken, dat wordt ook plakken waar mensen bij een scootmobiel of een rolstoel goed bij het water komen kennen. Waar Nina verder naar schoen had is, in de huidige structuur is het eigenlijk net een heel spannend parkje. Het zijn hele lange rechte schelpenpaden. Ze lezen er wel hartstikke keurig bij qua onderhoud en toegankelijkheid. Maar ja, je mist eigenlijk een stukje landschappelijke inrichting. Dat je wat enthousiaste slingerende paadjes krijgt. Dat je overal een oorbeeld op om jou in krijgt. Omdat je steeds nou recht uit en recht onrennen. En dat had Nina van zijn, als we daar wat mooiere slingerende vormen in maken, dan kunnen we het aantrekkelijker maken. In combinatie met wat oren beplanting eromheen bijvoorbeeld. Qua recreatie hebben we zien van de leidt een schöne boelbaan. In het verleden is die heel intensief broek door mensen naar het Jara. Maar op een gegeven moment is het wat verwetteren en het leidt er wat vertuurd is heen eigenlijk. Maar wat u zich opvoelt van, er zit ook net een bankje bij. Het is echt net een verbindingsplak waar mensen elkaar treffen, waar mensen even als supporter zitten gaan. Dus we zien zoiets van, als we wat willen hier, ook voor de mensen naar het Jara, dan moeten we daar ook zitgelegenheid maken. En ja, wat verder speelt is het creëren van een gezonde leefomjouwing. Het docht overal blikken dat groen hartstikke belangrijk is voor het welwezen van mensen.
In green omjouwing ben mensen zoener als dat ze ergens tussen de betonnen flats in wenjen bij wijze van spreken. Dus ja, green doet een heel soort goede dingen voor mensen. Maar wat ook nog een mooie optie is om sport en beweging te stimuleren. Dus ja, die nieuwe padenstructuren, daar kun je prachtig mooie sportgelegenheden organiseren. Daarnaast is ook op het campusgebied van alles betocht qua boetensport en beleving. Maar ja, je kan het ook combineren met het park, zit mij om te denken. Dat je daar ook iets met beleefprogramma's doet. Van die fysiotherapeuten die in het jaar actief binnen bijvoorbeeld. Of andere organisaties om ook een soort beleefprogramma's in het parkje te ontwikkelen. En in Jonken is het ook een sociale ontmoetingsplek voor een heel soort verschillende mensen. Er zijn verschillende doelgroepen. De jeugd die ziet het vaak een plakje en ja, die wil bij elkaar zitten. Dus ja, voor de jeugd maak je wat van. Hoenenbezitters die komen erop al om de hoen even het verste rondje om te rennen. Jeugd die kent er ik watje. Naast op het campusterrein kan ik prima naar het parkje komen. En ja, als je wat Sjeu de Boel baan, maar wat bankjes inricht, dan denken we ook dat we de ouderen erom verbinden kennen. Dus ja, het is eigenlijk een soort sociaal ontmoetingsplek waar een heel soort mensen bij elkaar komen kennen. En daarmee kan de sociale controle in de huisbeleving ook groter worden. Dus als het drukker is in het park, dan heb je ook minder vernieling en wat meer sociale controle. Dus de dingen die we doen willen, daar willen we eigenlijk ook meer mensen ontgrien verbinden. En ja, daarnaast zijn er ook educatieve waarden. Er hangt een heel soort nestkastje van de vogelwacht Ikkerwoord in het park. Ja, dat kijk ik prachtig mooi broeken nou die squallen daarnaast zit om bijvoorbeeld nestkastcontroles te doen. De jeugd echt bij het park en vogels en dat soort zaken te beloeken. En daarmee stimuleer je misschien ook dat ze letter minder rommel achterlaten en zich verantwoordelijk voelen voor de omjouwing. Dat is ook iets educatiefs wat we mij betocht hebben. En ja, qua visparel, inrichting, het baggeren van de Viever is ook een punt wat we graag oppakken willen. Sportvisserij Friesland wil ik graag extra visken uitzetten. En die had echt zijn van, nou dan willen we eigenlijk eerst eens meten wat er nou zit. Dus dat ze mij net bijvoorbeeld de Viever eens een keer leeg visken om te zien wat voor visken zitten er. Ze vervolgens ook weer vrij laten kennen. Maar dat is echt iets wat prachtig mooi met de jeugd van de squallers te combineren is. Dat Sportvisserij Friesland er het voortouw in neemt en ik de jeugd vanuit de squallerklas mij nemen kan. Kom ik vervolgens bij het Hettenkampke. Het Hettenkampke, we willen eigenlijk graag nog een paardje achterlangs hebben. Dat heb ik met de beheerders van de gemeente al praten en die joegen on van. Het is wel heel wichtig dat de Hetten een plakje hebben wat ze zich wat waromloeken kennen. Dus daar zitten we qua inrichting echt te denken dat we dan toch een plakje met wat beschutting creëren moeten. Omdat er een extra paard om het Hettenpark heen komt. Maar ja, we willen zeker dat het Hettenkamp ook bestaan blijft. Omdat mensen nu dokken, die kwamen er vroeger ook al op krijgt je het. Dus het is wel iets wat een hele onderzoekende werking had. Mensen maar Lietse die vinden het vaak prachtig om er even bij te zien. Dus ja, dat is iets, dat willen we ook heel graag in stand houden. We hadden er ook wel horen, misschien maar er ook meer en onttrekkelijkere beesten nog bij in. Maar dan hingen het ook verst op vrijwilligers. Want ja, de beesten die moeten ook gevoerd worden, de mataszicht wezen. En ja, dan zie ik eigenlijk ook vrijwilligers die u helpen kunnen in de toekomst om zulke soort dingen mogelijk te maken. Want inrichtingshield is er nog wel, maar je moet ook zorgen dat het beheerbaar in de toekomst blijft en ook een duurzaam bestaan had. En wat verder nog een wens is die ik naar voren kwam is vanuit de omjouwing is een hoenenspeelplak. Nou herinneren de hoen tot het hele park heen. Maar we hebben zien op de westkant van het park, daar leidt nog, of op de oostkant, daar leidt nog een heel iets gasveldje. Dat was vroeger eigenlijk een soort voetbalveldje. Als we daar nou een omheind hoenenspeelplak organiseren kunnen, dan kunnen mensen maar hoenen daar de hoen los erin laten. Dan kan er ook een afvalbak bij om de hoenenstront oproemen te kennen. Maar ja, dan kunnen de mensen verderop in het park de hoen keurig een lijn hebben, zodat de hoen wel even vleerlijk koe. Maar net mensen die een hekel aan hoen hebben, ik lastig vallen in het park, zeg maar. En ja, wat ik nog steeds voer, de vrijwilligers die zijn gewoon heel wichtig voor u om het duurzaam in stand te houden. En we hadden nou een aanmelding van 2 mensen die willen dat heel graag doen. Maar we hadden hoop dat er nog meer mensen bij komen kennen dat het een ploegje wezen kan wat wekelijks bijvoorbeeld een maandskoft is en helpt met het onderhoud. Want de gemeente die had het grootschalig onderhoud wel, maar het meen, het zeging van BM, het opsnoeien, dat soort dingen, het schelpenpaardenonderhoud. Maar echt die lietse denkjes, even zwerfafval wat er in het park omzweeft oppakken. Of even met een bosmeer er extra onder een stukje vreding rond het Hettenkampke. Dat soort lietse denkjes denken wij dan aan. En dan willen we graag een groepje mensen bij elkaar brengen die dat ook enthousiast wekelijks oppakken kan. En ook een soort ambassadeursrol naar de omjouwing hakken. En ja, het plan wat Warfsbelang zou uitskruien had ook enthousiasme met zich meebracht.
Vanuit de tennisvereniging is Dirk Holverda, die had ons benaderen. En ik het campersterrein. Die zeiden, ja, de tennisbaan die zit eigenlijk wat verstopt. En die is net altijd goed te vinden voor mensen. Eigenlijk zo'n werkverbinding meer gaan willen met de omjouwing krijgt als wat je bij het parkje willen. Dat bijvoorbeeld jeugd met een extra wandelpaadje binnen Trostekken kennen naar de tennisbaan daar. Dat de tennisbaan vanuit het park goed duidelijk zichtbaar en benaderbaar is. En misschien kunnen de padenstructuren die op het campersterrein en in het park nou lezen, ook nog een extra lusje krijgen terwijl ze bij de tennisbaan ons te helpen. En daar is de tennisbaan nou druk met waan om te zien van ja, wat voor financieringsmogelijkheden hebben we ervoor en waar willen verder rond daar hekken worden in de planvorming. Dus daar als het goed is in de toekomst nog meer roer om ja, nog meer kuiermogelijkheden te krijgen om de mensen naar deze locatie lokken te kennen als het ware. Ja. Dat wie mijn verhaal. Jan-Jelle Jongs, maar ja, als we nou in de zaal stien, dan kregen we een daverend applaus. Want wat een mooi verhaal over het Dr. Botke parkje. Ja, ik zou haast ze kennen. Daar mag je misschien wel een orennaam voor bedenken. Het paradies of zo, wat zo het schetst. In die sociale contacten met de mensen en de hoen, door alles. Word je alleen nog maar dwaarmee. En die jongelui zitten gezellig op een bankje. Maar er is ook een orenkant, daar ga je hem vast op praktiseert. Mensen die het wat minder krijgen met die hoen omgaan. En oeral maar schieten litten. Die jongelui die het misschien ook wel eens voor oerlest zwartje. Dat ben misschien ook wel vragen die thuis libje. Dus als je hem mij praten wil en dit soort vragen. Je hem ken ze WhatsAppen. Ik denk altijd WhatsApp-nummer inmiddels ik wel in beeld zit. Er binnen inmiddels ik al wat vragen binnenkomen, maar misschien kan je er eens even op ingaan. Die hoen, dat klinkt mooi zoals je het vertelt, maar dat jet ik wel eens oors. Hoe kan je hem dat wat in de strengen houden? Ja, we denken dat ik de sociale controle die groter wordt, er meer reuring en activiteiten binnen meer mensen dan ja, in uw beleving. De hoenenbezitters ik volle meer de morele plicht van waarom je ik de uitwerpselen op die nou achterbleven zo nou en dan. Dus ja, we hopen dat ja, trots vergrutsie van het gebruik van het park die sociale controle daar een positief effect op had. Ja, ja. En hetzelfde geldt voor de jeugd, als die op een bankje zit, dat ze daar prima recreëren kunnen, maar dat ze na de tijd ook de rotzooi even keurig netjes in de prullenbakken smieten. Die lietse dingetjes die hopen we hiermee te verbeteren. Ja, als je het idee hebt, we zitten net in het park van de gemeente, maar we zitten in uw park. En dat wil je hem graag, begreep ik. Ja. Als dat gevoel wat bij alle mensen binnenkomt, ja, dan passen ze er ook beter op. Dat is feitelijk de gedachte erachter. Ja, klopt. Via WhatsApp ben inmiddels ik wat vragen binnenkwamen. Ik zag hier onder oren. Ik had eerder begrepen dat er een gedeelte zou komen met sporttoestellen. Daar had ze het wel even over sporten houden, maar dan zeg ik alleen nog maar een frommeske draven. Maar komen er ook taststellen? Nou, ik heb begrepen dat die taststellen op het campersterrein gerealiseerd worden. We moeten het net dubbel doen. We moeten net speeltoestellen en fitnesstaststellen, zowel in het parkje als op het campersterrein hebben. Maar ja, dat concentreert zich vooral op de orenkant van de Halewij. En net in het parkje. Nee. Oké, maar die ben wel bier tagonkelijk. Daar kan wel elke broek van mij. Klopt, ja. Dus dan hoeft het net dubbel op. Ik nog eens een keer in het parkje. En dan is even Sjenje wie ik nog wat over de hoen. Van, nou, dat had ik al even neemt. Maar dat is eigenlijk nog een weesk, hè? Ja, klopt. We gaan nou een lietse toon om co-financiering bij elkaar krijgen om het uitvoeren te kennen. Dus we kennen wel een soort van, maar we kennen nog net alles van. Dus de hoen, dat hebben we zijn van, dat doen we eerst nog net. Maar de uitvoering en de prioritering, die we daar zijn terug in van de gemeente Italië. Oké, maar het zit wel op het weeslijstje, zeg maar. Ja. Dan zie ik nog even, waar kunnen de vissers parkeren bij de visparel? Komt er extra parkeergelegenheid, weet je vragen? Ik scoor die vraag ook naar de gemeente, want die is bij de Badhuiswei ont inrichten. Ik weet niet of er ruimte komt voor extra parkeerplakken. Oké, nou, maar dat is eigenlijk misschien ook wel een heel mooi berichtje naar de volgende gast. Want behalve dat je als projectgroep van uw dwarsbelangen daarmee dwaande binnen, is ik de gemeente ermee ondergaan. We kennen zelfs ik ervan zorg dat je hem nog meer mee praten. We gaan dadelijk onder oren de mogelijkheid dat je hem op stellingen en vragen reageren. Maar op dit stuit wil ik benamen nog even een vreetje, reageer via WhatsApp mee in vragen. Want we kunnen nou heel iets concreter worden. Er leiden al een paar vragen van de gemeente. En dan kom ik bij Wietse Hoeksma. Is projectleider van uit gemeente Dantemadielwij. En als zodanig belutsen bij dit project. Zo'n je kennen Jan-Jelle wie de amateur en ik ben de professional.
Zo zou je het zeker kennen. Nou, dat het jelle amateur is, maar had ik ervaring gedaan natuurlijk in zo'n soort werk. Nee, dat weer een grapje vanzelf, maar feitelijk komt het erop deel dat je professioneel bij ditzelfde project belutsen bent. Ja. En als dan just nee, wat die meesten toch met een minder professionele achtergrond als je op dit moment hast, wat ze hiervan maken hebben, wat vies daarvan? Nou, ik vind het eigenlijk een heel mooi initiatief wat ze die in hebben. Dus eigenlijk zou ontstaan, ik ben erbij belutten met de reconstructie van de Bartjeswei. En dat had een verbinding met het park, ik omdat wat wetter daar 4 lozen wonen, zit maar draaien. Ja. En zei dat eigenlijk het verhaal wat eigenlijk wordt opgetuigd. En het dwarsbelang had het heel goed oppakt. Door het opzetten van zijn werkgroep. Ja. En die hadden, wat dat betreft, hadden ze heel goed in buiten om de centen ervoor te krijgen, de subsidiemogelijkheden te onderzoeken. Ja, want dus, die mogelijkheden winnen wat grutter, omdat dit een subsidieomvraag weer die van een part is boeten de gemeente omgong. En zei ik naar je mogelijkheden. Boots is maar hier niet als gemeente, mijwerkers in het dijstige libben altijd met dit soort plannen. En dan net het idee van ze bedenken misschien van alles wat dan net te realiseren is, of wat via te duwen wordt, of ze wilden bij hem, had dit er helemaal net groeien willen of zo wat? Nee, dat idee hier maar net. Ze had het op zich het heel goed oppakt en ze had heel goed contact gehad met de gemeente. Ik wil met de jongens die het onderhoud doen, want het onderhoud van het park is in handen van de gemeente. Nou, daar kom ik wel het probleem bij wat de jongens van het onderhoud ik gewoon zien rennen. Dus uiteindelijk daar hadden ze wel heel goed naar luisteren. En uiteindelijk, ze hadden een landschapsarchitect inschakelen. En nou ja, die is er geschikt voor om zij iets wat vlotter lopen natuurlijk. Dus. Ja. Die had er ook ondervinding bij en die weet ik correct hoe het werkt en hoe de hazen rennen is. Ja, door hier is ik al een presentatie taret waarbij ze nog het in en door taaljochtje was. Ja. Wat was vooral de meesten natuurlijk nog vertellen? Nou, eigenlijk wil ik even in het kwart vertellen de uitvoering van de werkzaamheden dat hier wel praat met de werkgroep, dat de gemeente daar de leiding even niet neemt. Ja. Ik omdat het onderhoud ik ga van het parkje en nu uiteindelijk wij hadden er de ervaring bij zeg maar, en het is ook onze gemeente, dus we hadden ervaring mee om die werken te begeleiden. Zeg maar. Ja. Want je hebt nou een mooi plan en stel dat zo realiseerd wordt, dan moet er heel wat gebeuren. Ja, dan moet je hem dat feitelijk, in Waddermeidje dat ik gebeuren kan. Nou, ik ben benieuwd wat daarover te melden hast. Ja, nou ja, dat in het kwart zou ik even wat vertellen hoe de werkzaamheden die in grote lijn nemen gebeuren maar in het park. Dat ik even op een sheet zet, zeg maar. In grote lijn moet de vijver moet baggeren worden. Het slip moet eruit halen worden, ik voor de visken. Vijver wordt we groter maken, dus het moet grondwerk plak vinden. Onder vijver, onder naar je paden. Er komen wat glooiingen in het park. Dus die grond die willen we dan niks zo vol mogelijk in het park gebruiken natuurlijk. Er komen naar je paden in. Naar je grien, naar je bjem, naar je struiken. Er komen 2 stijgers in. Is de bedoeling, staat het nog op de planning. En er komen wat zitbankjes in en meubilair en verhudding uiteindelijk. Ja, ik hier even in het kwart even zeggen, dan let ik even op een plaatje zien van wat het inhoudt om grondwerk te doen. De meesten kennen zich vaak wel een voorstelling van mij. Als er grondwerk gebeuren maar zeg maar onder vijver, dan komt er een kraan die de grond uitdraait en op een dumper brengt en dan naar het plak waar het verwerken wordt zal. Nou, voor het baggeren het slip wordt eruit halen. Het slip dat wil ik weer broeken in het park zeg maar, dus we laten het indroegen. Zodat we ook weer broeken kennen om te verwerken in het park om de glooiingen te maken. Er zit ik nou een verbinding bij met het campusterrein. We hebben ook nog werkzaamheden door als gemeente. We hebben ook nog wat grondbroeken kennen wat uit de vijverwijk komt. Zeg maar. Dus dat maken we werk maar werk. Het is dus wel dat het een glooiend terrein wordt. Ja. En om vat te komen dat je moet griezelig slepen met groen van A naar B en waarom. Wil je zo vol mogelijk de groen die het vrijkomt bij het baggeren en daar ik broeken. Maar ja, als die baggerspecie eruit hellen wordt en het wordt ergens delkwakt, voordat dat de stevigheid had dat je met broeken kennen, dan ben we wel even verder. Dat maakt indroegje dan gewoon. De bedoeling is, ik zeg maar dat we het baggeren nog voor de vakantie door. En ik zei sla ik wel even hoe de planning even in de graf. Ja. Maar dan kunnen de bagger eigenlijk even dan indroegje. Veel mensen dan keer even omzetten worden maar dus even mijn kraan er weer in. En dat komt in een slipdepot, nemen we dat dan even. En dan kunnen we dat, als het een paar maanden droog is, dan kunnen we dat weer broeken. Dan is het wel zo goed indroegen dat we dat weer in een glooiing broeken kennen. Ja. Goed betocht, maar jou het een soort sjonkerij? Nou, het zal in het begin zal het natuurlijk even roeken, want het komt uit het waterwei.
Maar uiteindelijk maar een paar dagen dan is die stankoverlast is wel voor. Dus de ervaring is net dat we de 3 maanden in de stank zetten. Nee, maar goed, ik zag al mensen misschien benauwd worden van op het hitst in de maitijd komt dat gewot er en er komt al je insecten komen erop al en het sjonkt en het docht. Maar ook dat valt een slag daar. Dat valt een slag daar. Ik zal net zeggen dat er geen overlast is, want dat kan ik niet zeggen. Natuurlijk is er overlast, omdat als het uitkomt dan ga je de meeste stankoverlast, maar na een paar dagen is dat wel voort. Maar het jet wel bij het eerlijke verhaal en het smiet een heel soort voordelen op, omdat je hem orengroen net onvieren hoeven en dit net apart al hoeven te vieren. Nee. En van versmarging is naar alle gedachten in dit sleep geen sprake. Nee, dat is onderzocht en er zit geen versmarging in het sleepnet en ik niet in de grond. We kunnen er prima wat daar passen. Oké. Nou. Als we de grondwerk dienen had, dan willen we eigenlijk de padenstructuur aanlezen. Dus er moet nieuwe connecties voor groen worden. De bestaande verhudding zeg maar, die moet opbroemen worden, om kanten hellen worden. Dus dan moet er naar je connecten maken worden. Daar komen naar je schelpenpaden op te lezen. En dan komt eigenlijk nog bij de oerstek binnen het jaar zal ik nog een verhudding komen te lezen. Zodat ik een mooie verbinding had met het jaar, zeg maar. En zo wil ik een verbinding maken met de campus. Jan Jelle site krijg ik al even met de stapstien. Dus die verhudding wordt dan ook online. Zodra je kan een plaatsje zien van hoe de schelpenpaden online worden. Dit is ook een manier om het met een asfaltmachine te doen, zeg maar, om een mooie gelijkmatige dikte te krijgen. Dus dat is ook een manier. Dan ben ik nog 2 visstijgers gepland. Ik neem het even visstijgers, dan kan je er gewoon op staan om even hoe het water te zien natuurlijk. Maar en dan kan je 2 plaatsen van wat dit zijn voorbeelden van een visstijger. Het moet ik rolstoelvriendelijk wijzen, dat mensen daar dus opkomen kennen. Dat het een beetje over het water heen hangt en dat het een mooie vorm krijgt. Nou, dat moet eigenlijk ook nu uitwerken worden, zeg maar, in het definitieve ontwerp. Dat komt daar dan ook nog wel, zeg maar dit is even in het groot wat de bedoeling is. Nu hebben we correct even Jet, van dat moet een visparel worden. Ja. Daar komt een soort volk op aan. Die komen misschien van een pad ik met een auto en dan ben je niet al even de vraag via de WhatsApp. Waar moeten die mensen in de autodeel zetten? Komt er extra parkeerruimte voor? Nee, ik zeg nee. Er zit vlakbij een heel grote parkeerterrein. Dat is, eigenlijk zit die een 100 meter van de Viervrouw. Dus dat is eigenlijk aan de overkant van de campus. Daar kunnen meesten in de auto prima deel zetten, alle ruimte. En dan is het maar een liedseintje erin om even bij de Vierver te komen. Ja, dus de kans dat oerlest jouwt, Scott Jemin, is net zo heel groot? Nee. Het is net verbinden om langs de dik te parkeren natuurlijk. Dus de maaie auto staan, want dan komt er net een parkeerverbod. Maar uiteindelijk wil je net hier tot overlast wijzen, dan kan je daar vlakbij dus gewoon parkeren. Ja. En dat is het parkeerterrein, grote parkeerterrein bij de Sportfilm. In het plan zelf is net opname onlist van extra parkeerplakken vanwege deze onpak van het park. Ja, helder. Precies. Nou, zodra we de grondwerkers eigenlijk in de paden online hebben, dan is het eigenlijk de tijd om het weer aan te klaaien met het green en met het meubilair. Dus dan moet een IBM met planten worden, de stroeken weer inplanten, de berms worden initiëren uiteindelijk. En het meubilair kan dan plaats worden, de zitbankjes en dergelijke. Dus hier ga je een paar plaatsjes inleggen van dat houdt het in om BM te plantjen. En stroekjes. Jan Jelle zei, krijg ik al even van hulp is ik altijd welkom, vrijwilligers gezocht. Misschien is het ook wel mooi dat vrijwilligers zich aanmelden kennen en dat zeggen van ik wil van mij helpen het inplantje. Dus dat ken ik altijd. Nou is het plantje van IBM, daar zal nooit in op Chin wezen, dus daar krijgt applaus voor. Maar er komt nog via de WhatsApp Big Leagues ook een vraag binnen. Is het nou echt nodig om tredje zo'n IBM te kappen voordat je hem er weer naar IBM kan inplantje? Ja, dat had ik, omdat je wat verhoorde in het park natuurlijk. Dus dan maak ik BM voort, want die graven en vijver, nou, daar staat dan ook een BM in het paard natuurlijk. Waar je dat verhoorde. Nou, die BM die had zijn beste tijd eigenlijk gehad, want dat is ik zo. Hij zou misschien best nog een paar jaar steen kennen, maar op een gegeven moment dan gaat zijn BM is al bezig om auto's te kwaad zijn. Ja. Dus ja, dan kerst ik kiezen van ik leed die BM steen, maar dan kerst ik nog voorthellen en plantje daar naar je BM van waarom. Dan ben ik al BM voorthellen bij het campusterrein. En die BM die wie ik al uiteindelijk dusdanig staat, zeg maar,
dat die eigenlijk voort moesten. Ja, maar uiteindelijk leverde er gevaar op dan. Dat begreep natuurlijk de achtergrond bij zo'n WhatsApp-vraag. En ik kan me dat ik goed indenken. Als er mooie, op het eerste gezicht, zoene masker bij hem staan. En dan is nog zo'n plaatsje zien met dat liedje Toekje wordt op staat. Ja, dat wordt het natuurlijk jaren en jaren voordat dat weer een beetje een serieuze BM is. Maar dat doe ik ook, hè? Nou, je kan ook BM in verschillende soorten krijgen natuurlijk. He, dus als je wat een dikkere type BML, een tweede soort BML had, maar dan ga je al wat een dikkere stam. Zo worden wat groter als die liedse toekjes die we hier rechts op het dia zien. Nou ja, zo de haast rechts op het dia, dat is meer het bosplantsoen, dat zijn meer de struiken. En als je BM zet, dan ga je het plaatje links, dat ben eigenlijk de BM. En die kan je in grotere maat krijgen. Je mag ik net een te grote maat hebben, want dan is de kans dat ze net rijden, ik weer groter zijn. Maar dus dat is ook een beetje middel van. Nou. En de tijd van de hier om het in te planten is ook heel belangrijk. Het mooiste is dat in het eind van de eerste en begin van de winter. Maar nog even voor die vragen stellen die het schande vindt dat het trekje grote BM aangaan, dat ken net oors. Nee. Nou, helder. Dan moeten we daar nou eerst even bij delen. Ja. Als zij of hij dat doet, dat weten we net vanzelfs. Maar misschien dat hij of zij dat nog even wittellit via de WhatsApp. Ja. Nou, hier nou even, dit is dan een plaatje van wat straatmeubilair wat nog komt, maar dit is net definitief wat voor type bank of wat we daar precies doen. Uiteindelijk wijs je ook even naar het budget van nou, wat is haalbaar en dan houden we daar ook even met de ontwerpster contact over van hoe gaan we dat, wat voor type keuze doen we in de bank. Dus ik ga gewoon even dit wat voorbeelden en als we wat aanklaaien willen, de meeste wil ik zitten in het parkje. Dan krijg je een bankje waar mij als een picknickbankje of gewoon een zitbankje. En een prullenbakje is eigenlijk ook bij het straatmeubilair natuurlijk. Nou, dan kom ik eigenlijk even wat er allemaal nog gebeuren, maar voordat we daadwerkelijk naar buiten te gaan. We gaan nu een schetsontwerp, een mooi ontwerp. Dat moet naar uitwerken worden naar een technisch tekenwerk. Daar komt een werkbeschrijving bij. Dus dan nemen wij dan het bestek. En dan met het bestek en de tekening onder je arm, dan zie we daar een aannemer bij die dat voor u het beste dwang kan. Nou, dan heb ik in kwart even de planning, het bestek en het tekenwerk wil we graag eind juni klaar hebben. Zodat we het eigenlijk nog voor de vakantie, bouwvakvakantie neem ik maar aan, aanbesteden kunnen. En dan hebben we dus eigenlijk september, wanneer we het in de planning gaan te starten, dan heb ik een aannemer om echt daadwerkelijk boeten door de scherpe in de grond te zetten. Dan zal we krijgen zijn de viewer, die willen we van de voren nog baggeren. Dus die werkzaamheden die houden we even apart en die hellen we dus wat dat betreft weer naar voren. Ja. Dan binnen misschien mensen die thuis denken van, ja, maar als de gemeente plan had, dan hebben we altijd nog de mogelijkheid van inspraak. Dan hebben we misschien ook nog bezwiermeidje en we kunnen het misschien nog heel lang keren en ophouden. Misschien met de rieder nog wel een eindbeslissing oornemen. Is dat al ESA in dit geval? Ja, nou uiteindelijk is verleden jaar is al de beslissing genomen voor de reconstructie van de Badhuis Wei met alle maatregelen die erbij zitten. En daar zie je dus ook wat werkzaamheden in het park in. Dus uiteindelijk, dat is toen eigenlijk ook al mijn naam. Net wetende van hoe groot dat wat nou maatje en uiteindelijk is het wat groter worden. Ja. Dus daarvoor is ik de subsidie aanvregen natuurlijk. Maar er hoeft net een bestemmingsplanwijziging of zo wat plak te vinden wat het misschien nog heel lang wordt. Nee, de bestemming van het park blijft hetzelfde. Dus uiteindelijk dat hoeft net wijzigen te worden. Het eerste wat je aanvregen maar is nog een kapvergunning voor me. Oké. Nou, de planning is helder, eind juni beginnen. Ja. Nou, dat is mooi. Nou, eind juni dan hebben we het bestek klaar en de schep we wel in september in de grond gaan. Dus dat is eigenlijk het doel wat we voor rekenen. Helder. Nou, heeft nog meer dingen die we weten moeten? Nee. Dit wie mijn laatste sheet. Nou, ik zal even bij de vragen. Ja, er zijn nog wel wat vragen. Ik zal even zien dat er wat bij zit. De oversteek bij Nijtjaar, daar wordt dat ik veiliger voor de bewoners. Want die maakt natuurlijk de diek wel oor voordat ze in het parkje komen. Nou, dadelijk, verleden jaar met de reconstructie is er al contact geweest met de Nijtjara. Dat is thuis Weijen, de werkstichting. En die hadden dus ook al een aanpassing in om de verbinding zeg maar, al naar het parkje te maken. Wij hadden daar een plateau gecreëerd. Dus een drempel zeg maar, dat ze daar recht oversteken kennen. Dan zegt altijd nog wel, andere mensen die vielen hun zich net echt veilig, want ja, die hebben lange tijd om de dik over te steken, even simpel zijn. Dus die zullen nog wel een lichte aanpassing gehad. Nou, daar zou ik maar de verkeerskundige naar van hoe kunnen we dat nou nog enigszins verbeteren.
om het ook wat duidelijker te maken. En als dat wat breder maakt, ik neem het park in, dan zal het grif beter worden, denk ik. Dan wil ik nog vragen, waarom halen wij net van een pad afsletten? Ja, dat is ook even een goede vraag. We hadden bij de bouw van een campus daar ook over praten van, nou, wat maken we maar de halen wij? Is het ook een idee om die auto's te sluiten? Dat had ik even even een peiling gehad in de omgeving. En de meesten zitten op dat moment net te wachten op de afsluiting van de halen wij. Het is ook een route, zeg maar, voor de meesten wel bekend natuurlijk. Maar mocht het ooit dus aanleiding gaan en wens eerder, zeg maar, ik vanuit de Veilig Verkeer Nederland, die begeleidt de verkeerssituatie rondom de squallen, ja, dan zou het best nog wel eens aan bod komen kennen, maar dat is voor eerst net de bedoeling. De direct belanghebbenden, de mensen die daar wijnen, die willen die graag horen wat er nou is. Ja, in principe al. Daar komt het op deel. Ja. Nou ja, die vragen ben van via WhatsApp nou ben beantwoorden. Waarvoor dank. Maar wij willen eigenlijk nog volle meer van je thuis weten. Je had natuurlijk de nodige vragen gesteld. Waarvoor dank, nou wel vast. Maar we gaan ook een orenwijze waarop wij nog even zeg maar, wat pingpongen kennen en een idee krijgen kennen van hoe je hem nou echt hoe dit soort plannen denken. Nou ja, we zitten net in de cel dat ik zeg ken van stel je vraag maar en zeg maar wat je ervan vindt. Maar daar hebben we wel een digitale oplossing voor. En dat kan via wat ze nemen de Mentimeter. Weet je, als je een computer of een iPhone of een tablet of wat dan ook bij de hand hebt, dan mag je even in de browser menti.com intikken. Het staat hier op het scherm, menti.com. En als je hem dan op die site binnen, dan zou je hem bovenin een vensterke staan. En in dat vensterke, daar kan je een noemer, een code toetsen. Een inlogcode. Nou, die staat hier 38 26 36. Als je die code intoetsen, dan doe je mij aan, nou ja, zeg maar de peiling die wij hier nou een beetje horen. En dat doen wij aan de hand van een tal vragen en stellingen. Je krijg je die op de telefoon, daar kan je hem op reageren. En we willen even zien hoe het werkt. Beginnen we even met een soort proefvraag. Waar wijn je? En dan show je, dan komen de antwoorden op het scherm. En daar komen er nog meer bij. Ik ben al hier dan woord, dus alleen nog geschreeuwd. Het krijgt een beetje oors. Die had het over dan woord. En dan krijgt er dus een apart. Dan zit ik nog een dokum erbij. Een West-trainer. Dan wordt mij een kapje en zonder kapje. Nou, zo werkt het dus. Dus je antwoorden komen hier binnen. En die krijgen op deze wijze een plakje downtown. Dan wordt zit er ik nog bij, sorry. Nou, die antwoorden doen je wat over het scherm. En zo krijgen wij een indruk wat je reactie is op de vragen en de stellingen. Nou, dit weer een hele makkelijke. Weet je, het wordt nou wat ingewikkelder. Want de volgende stelling gaat nog wat correcter in hokker stritter wijnjo. Want misschien bent al je wel mensen die het heel vier van het parkje wijnen die er voor alles van vinden. Maar misschien bent ik wel mensen die er heel dichtbij wijnen en in directe zin ik nog belutsen binnen. De Haatwei, de Herberglonen, de Nijenwei, de Bakkerswei, de Singel, het Halenpaad, Vrijsteed, de Caravans, joh ik nog, Keipersikke, maar wat weer, de Berglonen, het Vermanjepaad, de Koekoeksblom. Nou, dat is, ik had de plattegroen van, dan wordt net heel scherp in, maar dan krijg je het idee dat eigenlijk het Huidendwarp eigenlijk wel mij praat. Wat ik een ondersteuning is van wat we het niet al over hier, dat er een, dat ik eigenlijk de budgetting had voor een volle grutterpark pad van het dorp als alleen nog maar de mensen die er direct bij wijnen. Nou, misschien dat de inleiders van de Joen er ik even bij komen, dat die ik even mij reageren kennen op de reacties. Dus Jan Jelle en Wietse, kom je hem er nog even bij, want dan je bent nog weer wat meer thuis hier. Dan kunnen we even zien wat je hem daarvan vinden. Als we zo wat zorgen naar deze strijd namen. Nou, dat is toch een mooi aantal. Ik zag inderdaad hier dat er 63 mensen op dit stuit aan mij doen. Dat is mooi mijn naam. Jan Jelle, als dat dit zo jost is, welk pad van dan wordt is het beste voor Sint-Wurgen? Ik denk de westelijke kant van het dorp, als ik het zo zie. Rondom het park ongeveer. Ja, nou dat leid ik het meest van hand, want die ben het meest direct belutsen vanzelfs. Maar nieuwsgieriger nog, goed dat we dit weten, is ik om te weten van wat vinden ze nou correct van de plannen zoals ze gepresenteerd binnen.
Eerste vraag daarbij is, wat maakt het huidige park aantrekkelijk? Ja, we praten de hele jong Fries, maar we weten dat een soort mensen altijd over schriftelijke taalgebruik gaat, dat het makkelijker is om het Hollands te doen. De dieren, de beesten, daarin zit de aantrekkingskracht. Wat nog meer? Nou, de viever, de hetjes, de natuur, Jeu de Boel. Ja, die zijn er inderdaad wel wat vertutten bij. Dat is misschien nog in het verliezen dat heel populair weer, maar de laatste tijd net zo. Het kuierloopje, zag ik, en de beesten, Jeu de Boel. Het grien, de romte, het mooie rondje bij de varia, visplak. Nou ja, dat is eigenlijk, ik werd die hele combinatie van wat het park op dit stuit te bieden had, zorgen we weer waarom in deze reacties. Mist er nog ik wat bij, Wietse? Iets wat er net bij zit, was het eigenlijk wel verwachten hier? Nee, dat zeg ik zo. Nou, ik zie een heel preurig ding. Hè. Wat eigenlijk me wel opvalt, is maar dat de viever en het hertenkamp, dat het eigenlijk een heel belangrijk element is van het parkje. Eigenlijk. Als dat, Ja, die zit er ik als grutste, dus die wordt ik het vaakst neemt. Dus die piekt er zo even uit. Jan Jelle, valt hij nog wat op? Ja, BM wordt ook heel vaak neemt, zeg ik. Ja, en dan komen we misschien ik weer op die discussie van Nies, van als het tredje bestaande BM uitmaken. Ja. Dat we bij hem geen enkel probleem, of had hij er heel lang over gediscussieerd? Nou, wij wilden graag een mooie oergang van het parkje naar het campersterrein, dat het eigenlijk vloeit in elkaar oorint. En nu zie je die halen er van tussen, maar onweerskant BM, aan de kant van de campus best wel kapt. Die oren BM die staan op een nominatie om te kappen, maar dat vrij zuterige BM. Misschien nog een beetje dichter bij de microfoon, want dan kunnen we die thuis nog wat beter hebben. Het is vrij zuterige BM in de huidige toestand, dus als je daar BM voorthel je en uw landschapsontwerper die had hele mooie oren, grote BM in gedachten die echt mooie kleuren jouwen in die eerste. Ja. Dus dat zou ook een hele mooie verbetering wezen, ken ik in mijn beleving. Oké. Nou, ik neem de code nog eens een keer 38 26 36. Want ik zeg dat er inmiddels al wat aan het CMA's extra bij kwamen weer. En dat is mooi. Die kennen in deze vraag ik weer mee. Wat vindt u van het nieuwe ontwerp? Die mensen haar van de projectgroep hoe griezelig inspant om een mooi plan te maken. Maar loont dat een beetje? Nou, prachtig. Doen. Innovatief. Zocht er schitterend uit. Lijkt mooi te worden. Goed bezig. Dit is in de schouderklap kan uit oren, jongens maar. Ja, dat ligt erop. Ja. Goed idee. Veelbelovend. Ja, het liep het goed en veelbelovend. Daar zit ik nog wel een soort voorbehoud in. Van, oké, op papier en op de kaart is het mooi, maar ik maak het eerst nog even zien. Maar ja, goed, dat past ik bij u. Maar dit ben alleen nog maar schouder. Oh, ik zeg dat ik even over 20 jaar wel mooi. Zou dat slaan op de maat van de BM? Boompje groot, plantetje dood, zeggen ze wel eens. Dus soms mag je geduld houden, maar als je de vrij forse BM del zet, dan wordt het op korte termijn ook mooi. Ja, we willen graag al je nog wel even mijn meidje, hè? Krees, dat zit er ik nog even bij en mooi op zijn Friesk. Nou, springt er verder nog wat uit? Nee, dan beginnen we naar de volgende vraag. Wat mist u in het nieuwe ontwerp? Ja, Wat krijg ik even aan hoe de Sparta stelt? Nou, daar heb je een hele goede reden voor. Maar misschien mis je ik wel wat in dit ontwerp. Er zit een heel soort in, voor elk wat wils. Zo, ja, dan ben we gauw klaar. Nou, niet meer geld uitgeven. Nou, ja, hondengebied moet eerder. Oh ja, daar wordt dus nog wel even mee klam terugin naar vregen. Jeu de Boel ballen. Ja, de baan, die komt er wel mee uit. Die ballen daar ik bij lezen, maar ik weet niet dat dat een goed idee is. Het is toeker, denk ik, om dat zelf mee te nemen. Een hinkpoeder. Heeft u enig idee wat daarmee bedoeld wordt? Ja, Jelle, een hinkpoeder? Ik ga geen idee. Ja, misschien wel zo'n schommelding tussen twee BM-min of zo. Genoeg hoene wc's, zag ik nog staan. Een skatebaan. Is dat nog een optie? Nou, ik zou zeggen, een skatebaan, als je dan even naar het campusterrein zorgen, dan zou een skatebaan daar meer passen dan in het parkje. Ja, dan moet er misschien weer green opofferen worden om daar een skatebaan te realiseren. Maar goed, het zijn opties. En alles wat nou zijn wordt, is ik net voort. En alle mensen die misschien ik een reactie hebben, maar net in de gelegenheid ben om op deze manier te reageren. Dat ken ik nog via de e-mail. Ik kom daar dadelijk in de afsluiting op waarom. Het is net zo dat je hem nou even de kans krijgt om er wat van te vinden en daarna nooit weer. Dwarsbelangen vindt het alleen nog maar mooi dat ze hem in contact blijven met hadden. Wat kan het gebied rondom het park en de campus nog aantrekkelijker maken? Hij hem nog
ideeën wat er gebeuren mag om dat hele park nog mooier te maken dan dat op de tekening nou al liekt. Nou ja, de Halenwijkdicht komt weer om. Afsluiten, dat ben dan naar alle gedachten mensen die het correct net wijden. Neem ik dan van het gemak maar even om. Misschien ik wil je, hè, maar... Oh, dan halen wij de Ruud. Ken ik nog. Ja, verliezen hak ik wel eens een keer tocht. Maar dat zijn al geen serieuze opties, Wietse. Nee, om maar voor te verleden, nee, dan het is verkeerskundig zo'n soort wel een optie kennen om een stukje auto te sluiten voor het autoverkeer. En dan soort hem eigenlijk omvormen als een fietspad, de hardste fietsverbinding wel. Oké, dus dat is ik nog een optie. Verkeersluw van de Badhuiswij. Ja, de Badhuiswij, ja. Verkeersluw. Hoe vier kan je daarin gaan? Nou, uiteindelijk, hij is alleen hier opknapt, maar er is hij 4 meter gebracht met verkeersvoorziening. Dus hij is toen in de 30 kilometer zone gebracht. En uiteindelijk het is ook een aanvoerroute, zeg maar, wel naar de squallen en de sportcomplexen en de sporthal. Ja, en dan is de breedte is 4 meter en volle smeller maai dat ik net maaitje. Ja. Dus verkeersluw, dat zal niet helemaal lukken, want er zitten wel een squallen en een sportgebied achter zitten. En ik zie hier weer het wutsteen van de Aroende Dagen. Terrasje. Ja, dat je trostrings bij een horecagelegenheid. Misschien dat er een optie is, maar Jan-Jelle, is dat, als bij de microfoon weer even steen is dat een optie om daar wat met een terras te realiseren? Nou, we willen eigenlijk voor na het jaar bij de Jeu de Boelbaan wel een soort ontmoetingsplein maken, maar ik zit gelegenheid. Je kunt ook een terras nemen. Het zal net iets oerkap worden, maar wel iets dat je mooi zitten kennen. Ja, ik deels misschien in skaat en deels in de zinnen, afhankelijk van het waar. Bij Hiet waren wel mensen liefst onder de berm en bij wat koren waren liefst in het Sintje. Dus ja, daar ben ik wel naar op ziek en dat neemt Nina eigenlijk mij in het ontwerp. Maar kan ik een pilsje bestellen? Er zal geen horeca komen, zoals het nou ligt. Nou ja, dat vind ik wel heel aantrekkelijk voor een terras. Ja. Maar dat is hier net een serieuze optie. Af en toe al wezen, maar in het rand van een activiteit die het na het jaar daar organiseert en die het dan in gearworking met horenmeester wat specifieks doet, maar er komt net een uitbater met een horeca of zo wat. Dus wel een terras, maar net zozeer de versnaperingen die we daar misschien graag bij gaan willen. Hoe vind je binnen met uw vragen? Oh, hier is een schaal van 1 op 5, waarbij je met iens of oeniens binnen, maar het park kan niet zonder vrijwilligers. Er is al even vragen van, we gaan dadelijk een mooi park, en de gemeente docht er een groot pad voor het onderhoud aan, maar in de ambitie die wij er nou mee hebben, mag eigenlijk meer gebeuren en ben we eigenlijk ook wel afhankelijk van de inzet van vrijwilligers. Nou, wat vinden we daarvan? Op een schaal van 1 tot 5 komen we op 4,12, 4,3. Ja, dat is eigenlijk dat je zit van, het kent daar net zonder. En dat wie je hem conclusie ik al? Ja, maar dan nog aanmeldingen. Op Facebook weer ook al reacties in voor van, ja, dit mag gebeuren. Dan is er een van de vrijwilligers die reageert erop van, nou, meld je aan, ik ben er ook al. Maar dan hek je de mensen aan omdat ze een soort ordeverplichtingen hebben. Maar het zou wel heel mooi zijn als er een ploegje van 4 tot 10 mensen bijvoorbeeld binnen om daar gewoon hun tijd in te steken. Nou ja, het is nedig, denken de meesten. En ze vonden alweer een prachtig plan. Dus als dat enthousiasme wat nou in de digitale communicatie waarom komt, als dat enthousiasme dadelijk omzet wordt in het echt aanmelden als vrijwilliger, dan komen we een heel eind, denk ik. Hoe vind je bibben? Dit weer de schaal van 1 tot 5. En dat weer dan, sinds maar ik vond dadelijk de laatste van de stellingen dan wel de vragen. Waardoor wij een heel creërs beeld kregen van de situatie zout die er op dit stuit heen leidt. Je hebt de plan zien en je reageert daar enthousiast op. Ja, en dan ben ik wel benieuwd wat de voorzitter van Dwarsbelangen daar als afsluiting van deze geerkomsten van vindt. Dus ik zou zeggen, 55, daar komt er ik nog even bij. Er stier niet nog één vraag op de WhatsApp die ik echt ondij nog even val is wel. Zodat ik een soort tijdslot opkennen, zodat er na 9 uur geen drukte meer op dat plak is. Zodat de kans op oerlest lietser wordt. Een tijdslot, ja, dat is inderdaad. Dat is een hele moeilijke een voor mij om daar wat op te zeggen. Technisch bezoeken zou het misschien wel kennen, maar wie vertrouwen erop? Jan-Jelle hier het al jaren onjong. Stukje sociale controle. Hè? Dus ben er meer mensen. Het is eigenlijk een iepener park wordt. De HGBM zet ze nou binnen.
Die willen er wat bij hellen, dus er is ook meer oerzicht. Dus ja, we vertrouwen gewoon op het goede van de meesten. En daar moeten we eerst maar vanuit gaan. Ja, maar we hadden jongensklok kregen afgeschaft, maar de vragensteller eerder misschien wel voor om die dan weer in te stellen, ging het nog naar een jonge oor. Want die sociale controle, dat is natuurlijk prachtig, maar als hij jeugd om 1 uur nachts nog huishoudt, dan denk ik dat die sociale controle niet eens een pad minder is, omdat de meeste mensen dan gewoon op bed liggen. Daar heb je ook gelijk om. Maar ik denk dat we het in eerste instantie positief bezien hadden en ben er inderdaad bleven er klachten, komen er überhaupt klachten en bleven die klachten er, ja, dan zullen er natuurlijk geen optreden worden, maar dat lijkt me heel logisch. Ja. Nou ja, de Iepenbierenwadder is natuurlijk een bepaalde verantwoordelijkheid die sowieso al via de gemeente bij de burgemeester leidt, maar je moet dwarsbelangen willen graag, en dat blijkt uit alles, dat dit droegen wordt door de lokale mensen. Daarom ga je dit plan met je eigen mensen in je eigen tijd op vrijwillige basis in was stutsen, in geerwerking met de gemeente. Nou moet het dadelijk uitgevoerd worden. Als dit station en de reacties zijn, dan denk ik, je zit een grutske voorzitter van dwarsbelangen. Ja, we zijn tegen om natuurlijk met het succes wat we de nota behelligen, maar ook met de reactie die we deze jaren kregen. Het ligt al heel positief. En we hopen ook dat er een vervolg komt, doordat een programmation die zegt, hey, hier wil ik me wel bij, hier viel ik me wel bij thuis. Ik wil er ook wat vrije tijd in steken. En jou je hem dan op, bij dwarsbelang, op uw mailadres, wat ik ook wel bekend is. Dwarsbelangen.outlook.com. Ik ga hier op papier staan. Ja. Ik had je nog onvullende vragen of opmerkingen had, werd we jong net aan kamer of werd je net in de gelegenheid weer om die te stellen. Kennen daarheen. Vrijwilligers kennen haar op die wijze zelf altijd melden. Dwarsbelangen staat hier voor allerlei ontwikkelingen. Als je hem daar meestal over informeren willen, dan ken dat. En het is nieuwsgierig om te zien hoe enthousiast dat hierop reageerd wordt. Als relatieve boetensteender, maar ik vind dit een fantastisch initiatief. En geweldig goed mensen hier om mij doen. Net alleen in de tarieting. Ik denk vanuit het dwarsbelang een soort tank naar de meesten die het HD mee dwaande houden. Maar wat je zo'n hier in deze zeel van het gemeentehuizen schema, ben ik al die mensen van RTV NOF die hier dwaande binnen om ervoor te zorgen dat dit thuis te zien en te jaren is. Zodat je mij praten kon. Allerlei mensen en ik op de achtergrond. Nou, ik neem mijn pet jip af voor al die mensen die het op hokkerwies ik hier bij belutsen weer. Ik zou zeggen, je ken je hem even mij vooruit. En het wie al mooi, maar het wordt nog mooier, of niet? Dank u wel. Zij is maar correct. Dank u wel voor mij doen en voor Tjen. En waar wit, ons nog een keer. Ontjen.